De Jouwer, bekend van de Friese ballonfeesten. Maar wat valt je nou eens al hier nog meer te beleven? Wist dat een van de bekendste koffiemerken van Nederland zijn oorsprong in de Jouwer had? Douwe Egberts is je namelijk ontstaan. In 1953 begon Egbert Douwes en zijn vrouw een winkel met dingen die het nevens had dat een noffelijke ding van het leven werden. Met koffie, thee en tabak als wichtigste producten. Op het monumentale terrein van Museum Jouweren staan er nog altijd de eerste winkel De Witte Os, de eerste fabriek en de pakhuizen, daar het verneemde koffiemerk zijn oorsprong vond. De Jouwse Tour stiet al zo'n section 28 in het hart van de Jouwer. Het klokkenspul waard in 1953 troch Douwe Egberts schonken ter gelegenheid van het 200-jarig bestaan van het bedrijf en als dank aan de Jouwsters. Sint-Wurg is het net alleen nog een historisch monument, maar ook het centrum van het feest onder de Tour bij de Jouwste merken. De midstritten in de Jouwer, ook wel bekend als de Mid, is zo'n kilometer lang en daarmee de langste winkelstritten van Friesland. Het is het klopje in het hart van de Jouwer en een ideaal plak om lekker te winkelen of op het terras te zitten. Dat wie hem alweer voor de Jouwer, maar we de volgende keer weer die in het dorp komen, laat het even weten in de reacties.